Ik ben ook met de extra dingen bezig dat je hem in de gaten had, dus dat is een goed teken. Om bloempjes. Nou, goeie. Nou, goeie. Dat weet ik al waar. Wat had een mooie jas. Oh, dankjewel. Mooi kleurrijk, hè? Nou, dat is van jou. Dat van mij. Ik meende trouwens dat het goud en zwart ballon is, maar... Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Jongens, we hadden hele mannen al in de beenwest om alles kleed te maken voor uw feestje. We gaan steentafels deel zetten, alle kopjes en pandjes, de koelkasten vult, al dat soort dingen. Jelke had nou correct nog het springkasten ophellen. Nou, we hebben een liedje in koers, dat het mooi onder het aardakje, want het is echt kakwaar wat je met een ook min waar het is. Nou, dan zoek ik mijn listje even terug in. Als je dat ook alles dien hebt. En dan moet ik eerst nog even naar de boodschappenwinkel om de laatste dingetjes. Onder andere heb ik nog wat blomkenskeepje voor in de vaasjes om een beetje mooi aan te klaaien. En suiker wil ik nog vergeten, mag ik nog heljen. Nou, en misschien dat ik nog iets bedenk. Voor de rest zien we in principe van mij alle drinken en lekkers voor elkaar. Vakken regelt het eten verder, dus daar hoef ik me net druk om te maken. We gaan een bennenhoekje maken, dat is klaar. Dus ja, misschien nog iets van Christversiering. Dus ik zou nog even bij de kringloop dat er nog iets mooi van gouden Christspul is of zo soort wat. Want ja, dat is, hij had nog Christjachtjes opgehangen, dus ik denk dat is misschien nog wel leuk. Dus misschien ook nog even los de kringloop die ook nog 10 toe haar. Maar eerst maar even mijn listje bij Del. Ja. Oh ja, dan mag ik vak nog even vregen. Voor de bench is klaar, springkasten is klaar, koffiehoek is klaar, koelkast is klaar, steentafels is klaar. Foto's ga ik even uitproberen om die op televisie te krijgen. En dat slaag ik gelukkig. Ik kom mooi een dia-show dan, dus dan draait ik de hele jongen mooi terug. Dus dat is klaar. En versiering. Als het goed is, komt Joert nog de vlagjes en de ballonsjes binnen. Dus ik sla hem in de briefmachine dat ze misschien deel lezen. Want dat weer er van de morgen nog net. Dus dan zoek ik dat nog eventueel aan kennen. Nou, dat is het eigenlijk. Dit is orenbriefjes. Boodschap maar wel je hellen. Alleen de blonkjes dus nog even naar zoeken. Nou, en zaken kan thuis mij zien Sinterklaas watchen. En dit is wel heel leuk. Je vond het zo leuk, want hier meester Dirk. En dat is echt zijn favoriete meester. Dus hij weer helemaal blij met dit listje. Hobby's, voetbal, motors en lezen. Favoriete dier, jachtluipaard, eten, pizza, kleur oranje. Mijn wensen, gekleurde pennen, kerstsokken, chocoladeletter wit, notitieboekje. Mijn favorieten, muziek, Ed Sheeran en Fleming, sport, voetbal, film, Ice Age en serie Minions. Nou ja, daar kennen we wel maar uit de voort. Zaak hier zelf in Holle iets met voetbal. Ik zie het zelf te denken aan van die piepskoenbal, die kist een eten wat. Ik denk dan door we derde cadeautje zien, dan die piepskoenbal werd dicht. En dan van die zwarte vlakken krijg je zoals op een voetbal. Dan te knutselen. Ik denk dat, want zaak is net een hele knutselaar, maar ik denk, dit ken je nog wel en dat vind ik wel leuk. En als het een voetbal is het gauw goed. Dus toch, dat is misschien wel leuk. Dus ik zou even zien dat vind ik ken. Ja, ik ga naar de winkel en nog even los de kringloop. Als het goed is, had je hier altijd wat van die mooie Lietse bloemenboeketjes. En dan kan ik die al mooi in Lietse stieltjes aanknippen. Je hebt ook dan in een Lietse vaasjes op een steentafel. Dus dat is echt een beetje voor de oren, een beetje voor de leuk. Dus ik ben ook met de extra ding bezig dat je hem in de gaten had. Dus dat is een goed teken. Om bloempjes, roosjes. Dit vind ik echt wel leuk. Ja, keuzes. Nou, ik heb van alles en nog wat hier. Kijk, een beetje mixen. Met een beetje een roze witte mix. Zo werkt wel leuk. Nou, ik ben inmiddels in Dokkum bij de kringloop. Ik ben hier vorige week toevallig ook al geweest, want Watervlag wel vaker shirt. Die weet dat ik vorig hier bij Griet Loonswest ben. En Griet hier haar hele hoes vol met alle mooie Christversiering. En vooral echt retro ouderwets Christversiering. En dan mochten ik en Thea even zien. Dat was echt geweldig mooi. En nou hier ze wat roze Christspul van me achteruit houden. Dus dat had ik vorige week al ophellen. Maar nou dacht ik van misschien is het echt wel leuk om even voor het feestje wat in de Christsfeer aan te klaren. Dus ik zal eens even zien wat er is. Ik zie heel Christspul. Oh, schattig.
Nou, wist wat ik zo leuk aan deze kringloop vind? Alles is echt heel goed, overzichtelijk en netjes indeeld. Zo van hier ben de lampen, hier ben de bedden. Alles is gewoon heel overzichtelijk en daar hou ik zo van. Dus, en ze had ik echt alleen nog maar spul wat echt nog goed en mooi is. Dus dat is wel mooi. Ik struin nog even verder in. Super volle spul. Klem. Altijd wel leuk dat ik weer iets van een clip haar of toneel of dat soort dingen. Altijd eens bij de kringloop zit. Dus misschien vind ik nog wat van de clip. Waar weet. Of iets van mezelf. Die is vet. Dan kijk naar trouwens, ik wel. Ik ben aan het tol van heel die trouw. Doe ik maar net wel een trouwjurk wel leuk. Oeh, mooie schoentjes. Bultjes, altijd leuk. Heb je die nog wat tussen zit? Puzzels. Shirts van Frozen. Ja, die vind ik leuk. Voor Ellie. Ik ga een puzzel en alle spultjes. Er zitten meerdere spultjes in door. Dat is altijd goed. Mijn verder erin. Oh shit, dit is er dan. Aardnootmies. Cool. En boeken. Ik hou van boeken. Bennenboeken. Misschien zit er nog wat leuks tussen voor de Ben. Meneertje nee. Nou, is er een mevrouwtje nee? Kijk wat. Hier heb ik wel even tussen snuiven. Dit is het waar, ik zag het Grutte Poppenboek, Fries boek. En Spuit 11. Dat vind ik nog wel heel hilarisch. Dus ja, nou je leesvoer van de jeugd. Hoe leuk is dit? Een echt Sinterklaasboekenhoek. Daar is Sinterklaas. Dag Sinterklaasje. Sinterklaas kapoentje. Voor jou van Sint en Piet, Aartje Piraatje. Liedjes. En nog meer kriespel, jongens. Even zien. Nou jongens, ik geloof dat ik alweer te goed slagen ben, dus ik ga maar op naar de kassa lopen. Ik ga de hand vol. Nou, goeie. Nou, goeie. Dat heb ik al waar. Wat had een mooie jaren. Oh, dankjewel. Mooi kleurrijk, hè? Ja. Oh, ik ga net op les. Ik zei hem hier zat van een leuk Sinterklaasspul. Knutselspul en boekjes. En... Ik vind dat wel helemaal leuk. Vind ik echt. En ik zou alles ook zo mooi zichtelijk. Daar hou ik ze van. Oh, 15 alsjeblieft. Ga ik even pinnen. Dat mij? Top. Betaald, zei hij. Nou, super. Hartstikke... Nee, bonjour met mij, hè. Ja, plezier. Hartstikke bedankt en tot de volgende keer. Komt wel goed. Hey, doeg. Doei doei. Op naar hoe is jongens, de buit is binnen. En hoe toepasselijk is dit? In een Sinterklaassekje. Ga ik voor de tas. Naar de auto. Weer thuis en er staan 2 pakketjes klaar. Dus ik hoop dat er de vlagjes en de ballonsjes in zitten. Dat zal ik eerst even checken. Dan kan ik haar nog even versieren, nou. Checken. Ja. Tolwe en een heel. Tolwe en een heel die trouwt. Jongens, jongens, jongens. Ballonsjes. Dit is nog van de clip. Die is wel wat indeuk trouwens. Nou. Dit is van zaken van de clip. Maar nog even een zilverspoot weer. Nou, dit is van Jelke. Net van mij. Ik meende trouwens dat het goud en zwarte ballon meen, maar nou ja, dit is echt prima. En ik ben natuurlijk heel goed slagen bij de kringloop. Hier nog wat knutselspul ik nog, voor de bandjes. Spultjes. Het ziet er echt super leuk uit, maar echt met Disney figuren. Dus, deze zeg ik dus nog. Het is dus een surprise met mij. Dus ik denk dat is misschien ook wel leuk voor zaken. Voor 1 of 2 surprises. Oh, super leuk. 2 leuke boeken. Boeken dat altijd goed. Ik denk dit is wel leuk voor pakjes, jongen. Dit is een spultje. Een puzzel voor Frozen. Een kleurboekje, Sinterklaasboek met puzzels, liedjes, versjes bedoel ik, trekpop. Sinterklaas en versjes vind ik zelf wel heel leuk. Die zit ik de Noorden bij, dus ik denk dat is misschien wel grappig. Dit is echt een retro boekje, jongens, hè. Sinterklaasje op het dak, haal wat lekkers uit uw zak, gooi het naar beneden, dan zijn wij tevreden. Sinterklaas, goed heilig man, trek je beste touwet aan. Rijd ermee naar Amsterdam, van Amsterdam naar Spanje. Appeltjes van Oranje, pruimpjes van de bomen. Sinterklaas zal komen. Is je dan hoe retro? Ik hou ervan. Gaan we nog iets? Dag Sinterklaas. Oh, die ken ik me.
Dag Sinterklaasje, bon. Dag Pieter Baasje, rom. Kom hier binnen, maak plezier. Uw stoel staat klaar, dus kom nu maar. Dag Sinterklaasje, bon. Dag Pieter Baasje, rom. Zie de maan schijnt door de bomen, makker stak uw wild geraas. Het heerlijk avondje is gekomen, het avondje van Sinterklaas. Vol verwachting klopt ons hart, wie de koe krijgt, wie de gart. Hoorden ze de gart nog, jongens, van vroeger. Vol verwachting klopt ons hart, wie de koe krijgt, wie de gart. Een kleurplaat erin. Super grappig. Sinterklaasje, bonne, gooi wat in de lege tonnen, gooi wat in de huizen. Oh, grabbelen wij als muizen. Wat zongen we dan? Sinterklaasje, bonne, gooi wat in mijn lege tonnen, gooi wat in mijn laarsje. Dank u Sinterklaasje. Oorversie. Zie ginds komt de stoomboot. Sinterklaas op het witte paard, Sinterklaas kapoentje. Rommelen, bommelen, bom. De zak van Sinterklaas. Moeder, ik heb Sinterklaas gezien. Oh, kom maar eens kijken. Zit nog een leuke plaatjes, jongens. Zit er nog meer in de zak, jongens? Wie zal eens zien? Heb ik er al in? Oh ja. Kwartleertje zie ik nog. Memory spultje. En nog Sinterklaas tape. Nou, dat weer. Ja, jongens. Ik zal nog even verder met het versieren van het feestje. Met de tol van hele vlagjes en zwarte ballonnen werk ik toch tot het goud weer. Misschien ga ik ergens nog wat gouden ballonnen, ging die erbij doen. Een beetje fleuriger dan in het zwart. Maar je mag jongen dat ik bloempjes heb in de potjes. Ik ben er in de kringloopwest, waar ik al je leuk scoort ga. Knutselspul van me, maar ook waterspul, spultjes, puzzels. Al dat soort dingen. Dus ik denk dat het wel een tiergeslagen feest wordt. Van nou succes, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill app te downloaden van die telefoon. Want mij zit wel. Hey hoi.